wij wilden de Philips beelden, en dat zijn posters en foto's van de oude Philips, wilden wij terugbrengen in de gebouwen. Wij begonnen met licht. Je krijgt een patroon op de gevel van donker, van licht, waardoor elk gebouw op zich herkenbaar is. De vormen zijn heel belangrijk, een tijdsaanduiding. De tijd dat Philips een hoogtij had, gewoon de grootste producent van lampen was. Dat was ja, de mooiste tijd eigenlijk van het bedrijf, wat veel mensen zich ook nog herinneren. En wat daar in het hele gebied nog terug te vinden is. Dat hebben wij opgepakt om te verwerken in de gevel. Een poster als deze heeft enorme kracht, diepe lijnen. Als je dat vertaalt naar schaduwen in de gevel, dan krijg je ineens een heel sprekend beeld. Kijk, bijvoorbeeld deze. Dat is een heel herkenbare poster die vroeger gebruikt werd door het hele land. Die lijnen die hebben we teruggebracht in de gevels door de bakstenen te verdraaien. Door de bakstenen even iets anders neer te leggen, krijg je een enorm effect in de gevel, waardoor het licht en het donker met elkaar gaat spelen. En door vormstenen te gebruiken die dit beeld erin brengen, kan je elk beeld maken wat je wil. Maar wij hebben specifiek die Philips karakters weer terug proberen te brengen. Dit zijn van die elementen, dat is gewoon fantastisch. Zo'n Philips product van vroeger, het doet het nog steeds. En een stijl die zo herkenbaar is, dat proberen we terug te brengen in Sales 3. Niet iedereen hoeft het te weten, niet iedereen hoeft het meteen te zien, maar het maakt het wel spannend. En die spanning die hebben we erin proberen te krijgen. En ik denk dat dat zeer goed gelukt is. Het wordt een woonwijk waar van alles gaat gebeuren. Er verandert van alles in die wijk, er wordt van alles gesloopt, er wordt van alles hergebruikt. En er wordt van alles nieuw gebouwd, maar volgens mij allemaal op een goede manier. Ik ben heel benieuwd hoe de wijk zich gaat ontwikkelen. Ik ben benieuwd waar het heen gaat. Maar zeker de woningen die wij nu neerzetten zijn zeer interessant. En daar zou ik wel willen wonen.